Naar aanleiding van het vorige schilderij, die hier achter me zit, waren er wat vragen over hoe het technisch in elkaar gezet is. En wat ik daar gedaan heb, dat was glazerend schilderen. En om daar een beetje een demonstratie van te geven, heb ik dit schilderijtje gemaakt. Dat is een grisaille in zwart en wit acrylverf geschilderd. En daarmee gaan we proberen om glazerend daar wat kleur in te krijgen. De materialen die ik gebruik zijn zeg maar de wat transparantere kleuren. Je kunt dat zien aan, op de tube staat een vierkantje en als die helemaal open is, dan is het een transparante kleur. Ik weet niet of je het zo zien kunt. En je hebt bijvoorbeeld half transparant, dan staat er een streepje door. Of je hebt bijvoorbeeld ook een kleur, dus gele oker. Als je goed kijkt, dan zie je dat het vierkantje daar helemaal dicht is. Nou, deze zijn minder geschikt om mee te glazeren. Er zijn natuurlijk meer kleuren, maar we pakken eerst een aantal kleurtjes. Dat zijn 3 bruinen, dit is meer een bruin rode, een gele, nog een groene, zo, en dan gaan we straks wel kijken wat we er verder nog mee nodig hebben. De kwasten die ik gebruik, dat zijn de wat zachtere penselen, die denk ik dat die het beste werken. Misschien dat we er straks achter komen dat er ook wat hardere kwasten voor gebruikt kunnen worden, maar dat zien we dan wel. En ik heb hier een schildersmedium wat in wezen standolie is met een mastiek of dan maar hars erin. Dat gebruiken we om te mengen. Nou, het medium wat we hier hebben, ik begin met geel. Omdat je een wit paletje hebt kun je goed zien of het goed mengt, of het goede dunne verf wordt. Ik meng deze twee met elkaar en dat breng ik dan op het paneeltje aan. Nou, we gaan zien wat er gebeurt. We mengen wat verf aan. Nou, ik zie dus dat daar waar de acrylverf die eronder zit donker is, dat de olie, de kleur er minder duidelijk doorheen schijnt. Niet alle potjes gelijk, maar om eerst een beetje een basis te krijgen, is het misschien handig dat we er zo her en der alvast wat kleur aanbrengen. Ik weet niet of je het zo zien kunt. Het is dus niet de bedoeling dat je meteen het hele potje insaust, maar je kunt je voorstellen dat we hier een reflectie van de olie wat eronder in het flesje zit te zien is. Nou, deze is iets lichter. Beter kunnen zien. Je ziet dus dat hij daar lichter is dan wat ernaast zit. Dit potje is nog vol, vandaar dat je
hier tot bovenaan toe de olie ziet. Daar zie je meer, het is een gevulder flesje dan de andere. Op zich is dit een leuke techniek. Het nadeel daarvan is alleen dat het een beetje langzaam droogt. Dus je moet, aangezien je meerdere lagen aanbrengt, duurt het vrij lang voordat je weer met de volgende laag verder kunt. Met je vinger een beetje in. Nou, zo krijg je dus een beetje een beeld van hoe het zijn meerdere laagjes die je straks aanbrengt.
Nou ja, nu moet het een beetje drogen. En dan kun je, wanneer je dat wil, kun je volgende laagjes erover aanbrengen. Je kunt er wat meer detail in aanbrengen. Je kunt er met wat dekkender verf wat details misschien in aanbrengen. En als laatste ja, de hoogste lichtjes, de witten, de lichtpuntjes waar de belichting vandaan komt, dat je die met wit met een tintje erin, die kun je dan nog wat duidelijker aanzetten. En als je tekst op de etiketten wil, dan kan dat ook. Nou ja, hoeveel laagjes er overheen moeten, ja, dat weet je nooit van tevoren natuurlijk. Dat is hetzelfde als alle prima schilderen, dat je zegt van, ja, wanneer is het af? Dat is altijd dat moeilijke moment.